Ja, een leuke verrassing dan voor de leden van Provinciale Staten. Ze zijn al vanaf vanmorgen 9 uur druk aan het vergaderen. Maar ondertussen heeft het Brabants Orkest zich verzameld in de hal van het provinciehuis al daar. En verslaggever Peter Pim Windhorst, die is daar op dit moment bij. Ja, waarom is het Brabants Orkest daar neergestreken, Peter Pim? Ja, ze staan nu allemaal nog achter mij, maar ze gaan straks zeg maar een bedankconcertje geven. Want de provincie gaat waarschijnlijk, maar het is namelijk zeker, besluiten om de komende 4 jaar 8 miljoen euro in het orkest te steken. En dat is eigenlijk best wel belangrijk, want tot nu toe heeft de provincie nooit zoveel geld in het orkest gestoken. Ja, en waar is dat geld allemaal voor nodig? Nou ja, je weet, er zijn bezuinigingen en het Rijk heeft gezegd, ten zuiden van de grote rivieren is nog maar ruimte voor 1 orkest. Dat wil zeggen dat het Limburgs en het Brabants moeten fuseren. En die moeten dus de komende jaren een nieuwe organisatie op gaan bouwen. En daar is dat geld voor. Ja, dat lukt nog niet heel erg goed, hè? Nee, de 2 orkesten zijn het namelijk nog niet helemaal met elkaar eens. Het Brabants Orkest wil echt 1 grote nieuwe organisatie. En het Limburgs Orkest wil wel samenwerken, maar niet echt een fusie. Nou, Winnie Zorgdrager, de ex-minister, die is daarmee bezig. Die moet de 2 orkesten bij elkaar zien te brengen. En dat moet voor 16 juli gebeurd zijn. Ja, goed, het concert gaan we niet helemaal meekrijgen nu. We horen al wel wat gestemd. Peter Pim in ieder geval, geniet ervan vanuit Den Bosch. Dank voor de bijdrage. Ze gaan in ieder geval het Brabantlied van Guus Meeuwis spelen. Ach, kijk, mooi.